weer langzaamaan terug aan het keren hier richting het veld. En de boerrijders en de kraanvogels die zullen hier nog wel eventjes op zoek gaan naar hun voedsel. Nou, met al deze vogels zijn we aan het einde gekomen van onze roodvogelsafari. We hopen in ieder geval dat jullie ervan genoten hebben. En dan wens je jullie nog een hele fijne dag hier in het safaripark. En graag tot de volgende keer. Tot ziens! Hey, jullie hebben misschien ook wel gemerkt. De rondjes. Kijk, tijden. Waar het straks behoorlijk kan vriezen. En overdag dan kan het daar, als die prooi dan langzaamaan uitgeput raakt, dan komt het grotere vrouwtje en die zal dan de prooi uiteindelijk proberen te slaan, zoals ze dat noemen. Nou, vervolgens zal dan iedereen van de groep ook mogen eten. Want het voordeel van het groepsjagen is dat je grotere prooien kunt vangen. Wateropslag. En de palmdier, die kan dat ook. Nou, de eerste poging, die is mis. 3 op de 10 jachtpogingen die zijn succesvol. Bij roofvogels, uilen die hebben een wat hoger succesgehalte. Namelijk een 7 op 3 jachtpogingen prijs. En zo te zien heeft onze Sibaya bij de tweede poging succes. Is natuurlijk ook bekend als het nationale symbool van de Verenigde Staten. Ja, het zien. Heeft onze Sibaya nog niet heel veel zin om richting de aviaire te gaan. Maar dat is hem vast wel. Ja, dat heeft nog niet op, hè? Ja, onze Sibaya die heeft het niet zo op andere vogels. Dus het is wel belangrijk. Die harde wind. Hij heeft zich, maar insecten, kleine vogeltjes, voor een vuur op de vlucht staan.